Coach, het wil zo precies maar niet lukken dit seizoen. Oké, we wisten op voorhand dat deze wedstrijd ging afhangen van details. Uiteindelijk hadden we gevraagd voor heel veel mentaliteit, intensiteit en organisatie. Ik denk dat we de zaak goed onder controle hadden. Het is een moeilijk bespeelbaar veld waar voetballend vermogen niet echt aan de dag kan gelegd worden. Oké, we scoren op een goed moment en ik denk dat we nog een kans hebben met Igor eerste helft waar hij helemaal vrij staat en misschien denkt dat hij buitenspel staat. Dan nog een bal met Atabay die hij de keeper hem in zijn voeten devieert en nastrapt en dan de laatste minuut denk ik nog een kans met Ambroise en dan een bal nog op de lat. Dus uiteindelijk hebben zij één echte kans en ze hebben die benut. En dat is jammer, want de jongens hebben van de eerste tot de laatste minuut gevochten. Maar we hebben vandaag maar een punt gepakt, maar het zijn nog 6 wedstrijden. En zowel voor Seraing als voor ons 6 moeilijke wedstrijden. En als we dit kunnen blijven brengen met deze mentaliteit, gekoppeld aan hopelijk op een iets beter veld, wat meer voetballende kwaliteit. En dan efficiëntie, zowel tegen een club als vandaag. Dit zijn de momenten, toen we hier de eerste keer wonnen 0-2, denk ik dat we 3 kansen krijgen en er 2 benutten. Dat is nu helemaal voetbal. Maar ik kan niks zeggen over hoe de jongens vandaag er alles aan gedaan hebben om een resultaat te boeken. Dus we moeten nu even herstellen. We gaan 2 dagen vrijgeven om die Engelse week even uit ons benen te laten gaan. En dan zondag volgt er weer een moeilijke tegenstreep. Lucas van Eno valt ook uit, al in de eerste helft. Dat was ook een zware dobber, denk ik. Ja, alhoewel dat Igor Vetokele dat vrij goed heeft gedaan. Maar we hadden ook geopteerd voor frisse flanken, zowel met Mabea, Remmer, Plumet en Tuur Dirks, omdat zij toch heel veel ballen van op de flank geven, Seraing. Daarom hadden we geopteerd om Fabiaan Tounes niet op het wedstrijdblad te zetten. Ja, omdat meestal Kader en Lucas wel frisse mensen zijn die bijna nooit geblesseerd zijn. En dan na een kwartier valt Lucas slecht op zijn schouder. En morgen moet hij foto's laten nemen, dus we zullen zien of er schade is. Laten we hopen dat het meevalt en dan kunnen we richting zondag kijken. Bij de blessure van Lucas laat je 3 personen opwarmen. Ja. Christopher, Kuya, Mavea en Ambroise. Moet je dan lang nadenken wie het er dan gaat inbrengen? Ja, op een gegeven moment er waren een aantal keuzes. Ofwel hadden we Mabea gebracht in Christophe Janssens, maar dat is ook niet echt zijn positie. Maar ik vond dat Christophe het heel goed deed samen met Barry's op die flank. En Remmer is ook geen echte 6. Daarom hebben we geopteerd om toch een iets aanvallendere 6 te laten spelen. Omdat we weten dat Igor ook in die tweede fase ook nog voor doel kan komen. Dus ik denk dat dat op zich de juiste keuze was. Alleen jammer dat we daar niet voor beloond worden. Igor die kan ook elke positie aan. Hè? Ja, Igor is iemand die heel veel voetbalintelligentie heeft. Die 9, 10, op 11, 7 en vandaag op 8 kan spelen en dat eigenlijk perfect heeft gedaan. Maar ik zeg het, de mentaliteit was goed bij de jongens, alleen is het jammer van dat resultaat. Maar er zijn nog 6 wedstrijden, we zijn nog niet uit de race, dus mochten we vandaag verloren hebben, dan werd het een moeilijk verhaal. Maar voor hetzelfde geld hadden we hem kunnen winnen, als je op basis van de kansen ziet, los van het voetbal. Want zij zijn in de tweede helft ook heel veel met lange ballen gaan spelen, omdat voetbal steeds moeilijker werd op dit veld. Maar het is jammer dat we ons zelf niet belonen voor die 94 minuten keiharde inzet. Het was niet het mooiste academische voetbal. Maar vandaag stond er heel veel op het spel en uiteindelijk hebben de jongens er alles aan gedaan. Alleen jammer dat we onszelf niet belonen. Veel succes, Tom. Dank u vriendelijk.